Welkom bij een nieuwe editie van het Cambuur Journaal. De Leeuwarden spelen deze week de thuiswedstrijd tegen FC Den Bosch. Verhoor het wollet in het oor, want de H-trainer Henk de Jong die zit net op de bank. Hij kreeg een reet in de wedstrijd tegen NAC Breda, had een wedstrijdschorsing gekregen en dus is Sander van der Heijden, de assistenttrainer, morgen de H-trainer. Ja, dat is superleuk. Kijk, vorig jaar mocht ik met de Graafschap het overnemen van Henk in de Kuip, bij Feyenoord. En één keer bij Cambuur in de arena tegen Ajax uit. Dus ja, hij weet wat dat betreft, wist hij al wat hij weggaf. Maar nee, gekheid. Maar nu thuis, ja, ik heb gewoon heel veel zin om eindelijk thuis hier, hopelijk voor een volle bak, een heksenketel, gewoon de eerste 3 punten hier binnen te halen dan. Voor mezelf als hoofdtrainer, hè, de eerste 6 dan van de competitie. Het is net het jinnige wat verhoort, want in de opstelling van Cambuur verhoort er wat. Robin Moulin, de Franse middenvelder, rekke blessure tegen NAC Breda en is er net bij tegen FC Den Bosch. Hij wordt vervangen door Mitchell Paulussen, die voor het eerst dit seizoen in de basis zit. Je komt naar hier om te spelen, om inderdaad weer plezier in het spelletje te krijgen en dat krijg je dan door te spelen natuurlijk. En ja, invallen start is ook natuurlijk een verschil en ja, ik heb zin in morgen. De scorste trainer Henk de Jong, hij zit dus op de tribune. En datzelfde geldt voor de nieuwe burgemeester van Leeuwarden. In zijn eerste weken is Siebrand Buma voortdurend te gast in het Cambuurstadion. En hij zegt dat de Leeuwarders goed uit de startblokken komen. Dit is Isa Calon, maar de actie. Hij krijgt ruimte voor het schot. Maar dat schot wordt pakt door Wouter van der Steen, de keeper van FC Den Bosch. Zegt Sander van der Heijden, de assistent die nou dus H-trainer is. De speelstijl is hetzelfde, heeg druk zetten en dat docht vertuten, want hier krijgt Cambuur de bal, Isa Calon. Als de rap is, dan is er van geen bij te houden. Komt bij de voorzet, we doorrekken en bij de tweede peelkind Jamie Jacobs de bal binnenwerkje. Hij zet Cambuur al na 6 minuten op een 1-0 voorsprong. Mooi begin voor de Leeuwarders, maar die voorzet van Calon die dus nog onrekken wordt. Hij kwam voor, ik zag Isa naar de achterlijn komen. En ja, ik denk doorlopen en ik zag een speler van Den Bosch richting de bal gaan ook. Dus ik denk zeker wordt het onzeker en ik tik hem nog binnen. Ik denk voor de lijn, maar ja, laten we daarop houden. En Cambuur speelt goed in de beginfase. Op een mogelijkheid van Robert Muren. Maar waar is het Wouter van der Steen die het redding brengen kan? Cambuur krijgt in deze fase een aantal hoekskoppen, waaronder deze die het op de holle van Robert Muren komt. Misschien kopbal die het krekt Njonken. Dan wordt Den Bosch een beetje sterker. Ze nemen het balbezit roer met Abdullahi die het aan de linkerkant Ruben Rodriguez voortstuurt. Die jouwt de bal waarom op Abdullahi, helpt uit. Goeie redding van Sonny Stevens die het voorkomt dat Den Bosch op Liekense hichte komt. Maar de gasten die bleven ontzetten. Dit is Oppenij Rodriguez met de voorzet voor de goal. Paco van Moorsel stiert vol vrij. Maar gelukkig van Cambuur kopt hij Njonken. De Leeuwarders krijgen warscoring op warscoring. Dit kan net lang meer goed gaan, zoals ze. En in die, het gaat mis. Kelvin McIntosh werkt de bal net goed voort. De voorzet kan komen vanuit de linkerkant van Abdullahi. En Danny Verbeek. En hij stiert vol vrij. En maakt het er na 29 minuten 1-1 van. Het zie je er rond te komen. En eerlijk is eerlijk, hij zit er wel lekker in. Verbeek die het in één keer uit de loft de 1-1 maakt. Voor het skoft kijkt Cambuur dan nog een goede mogelijkheid. De kopbal is van Schouten. De bal komt dan voor de voeten van Van Delen. Misschien inzet Geert Oer. Aan de overkant kijkt ik Den Bosch voor het skoft nog een goede mogelijkheid. Het is een ouderwetse scrimmage die hier ontsteert. Cambuur krijgt de bal net voort. Hij bleut hingen. Uiteindelijk komt de bal voor de voeten van Ruben Rodriguez die het uithellen kan. Misschien inzet Geert Njonken. Daarmee gaat Cambuur het skoft in, maar een 1-1 tussen staan. En in de tweede helft maakt Cambuur de voortnaal eens goed onttinken. Want dit is weer FC Den Bosch in de onval. Een mooie onval. Ruben Rodriguez. De bal wordt kleerlijn terugpakken van Moorsel. Het is op een Rodriguez die het uithelt. Misschien poging Git Oer. En dan komt Ragnar Orad Mangoen in het veld bij Cambuur. En hij is voortnaliks belangrijk. Hier met Paaske op Jordi van Delen. Die gaat onderuit. En dit is voor zelfs een 100% strafschop. De bal gaat op de stip. Met dank aan Jordi van Delen die het onderuit hellen wordt. Er is maar één man van zelfs die penalty niet meer kent. Dat is Robert Muren.
En hij doet dat Likas Twaalwiekeling weer hartstikke goed. Ik nou gaat de strafschop erin. En Muren zet Cambuur weer op voorsprong. En dan is Oppenij Orad Mangoen belangrijk voor Cambuur. Hier is de voorzet en hier is de try van Oppenij Robert Muren. Een spitse goal is dit. Daar maak je steen als je onvallen binnen en dat docht Muren goed. Hij zet Cambuur op 3-1. En maar nog 20 minuten te gaan liek het er dan net zo volle on de haan. Liek het, maar dan komt Den Bosch hier. Met Danny Verbeek, Tino David Sambisa, gaat er boeten om. Gaat wel heel makkelijk om Sambisa voorbij. En zit dan uiteindelijk de 3-2 binnen. Wordt het toch weer spannend en wordt het toch weer een wedstrijd. Sambisa shirt er net goed uit en Verbeek kan daarvan profiteren. Dan wordt het toch weer wat makkelijker voor Cambuur. Calon wordt hier onderuit hellen door Abdullahi, die hier al geel. En krijgt hier zijn tweede gele kaart. En dus een rode kaart van skiertzuchter Martin Perez. Den Bosch met de slotfase met een man minder spelen. Door de rode kaart van Abdullahi. King Cambuur daar dan van profiteren. De voorzet is van Mitchell Paulussen. De kobbel van Kelvin McIntosh. Maar de goede redding van Van der Steen. En dan Jacobs. Die mat er toch in. Maar hij gaat oer en dus blijft het nog altijd een wedstrijd. Wat Cambuur er nog altijd om tinken voor die ene kans die Den Bosch nog krijgt. Hier de voorzet. Komt de bal op de holle van Stefan Velkoff. De kopbal. Hier het een meterke als strijden voor jou en Jonken. Het budget dat Cambuur deze wedstrijd wint met 3-2. En dat de eerste wedstrijd van Sander van der Heijden als haattrainer in het Cambuurstadion goed verint. Hij is een lokker man. Nou, blij, gelukkig, opgelucht. Ja, dat is lekker. 100%. Ja, zij is ook opgelucht. Wie het toch nog wel billen knijpen, de laatste fase? Nou, uiteindelijk wel, terwijl we dat eigenlijk zelf doen. Kijk, we maken er 2-1 en 3-1 en die fase waren we gewoon echt heel goed. En dan heb je ze gewoon liggen. En dan moet je het ook echt afmaken. En kijk, die momenten en hetzelfde na de 1-0... Dan moeten we iets harder worden en iets meer hardheid creëren in de groep. Het was iets minder, maar tegenstanders gaan ons ook analyseren. En die zien ook hoe wij willen opbouwen en hoe we willen spelen. En daar moeten wij dan weer een tegenzet op verzinnen. En ik vind dat we dat best aardig gedaan hebben, maar het was niet zoals Go Ahead thuis. Maar het kan ook niet elke week feest zijn. Hè? Den Bosch zette ons bij Vlagen goed vast op het middenveld, ze koppelden. Dus we waren eigenlijk allemaal een eigen mannetje. En tegen NAC in de Go Ahead stapte de 10 steeds uit, waardoor Mees vaak vrij kwam. En dat is dan voor ons makkelijk te voetballen. Dus maar deden ze bij Vlagen hartstikke goed. Maar nu lag de crossbal er meer, dus hebben we daar wat meer gebruik van gemaakt. 6 uit 4. Ik denk dat je dan van tevoren gewoon had gezegd van nou, dat is een prima start. En ik denk ook dat we hier nu staan en dat we de wedstrijden die we gewonnen hebben ook wel terecht gewonnen hebben. We hebben de Graafschap terecht verloren, zo simpel is het ook. En NAC hadden we misschien een puntje verdiend, hè? Zo eerlijk moet we ook zijn. Maar 6 uit 4 met dit programma, daar moeten we heel tevreden mee zijn. En met 6 punten uit 4 wedstrijden zit Cambuur op het 9e plak in de eerste divisie. Bob 1 binnen de Graafschap en FC Eindhoven de koprenners met 10 punten uit 4 wedstrijden. Onderaan staan Jong PSV en FC Dordrecht met 1 punt uit 4 wedstrijden. Na je weekend is voor Cambuur de nummer 8 Telstar de tegenstander. Dit weer alweer het Cambuur journaal van deze week. Na je weekend ben we er weer, maar let op dan op Snijn. Cambuur speelt dan namelijk op Sneuntejoen de uitwedstrijd tegen Telstar. En dan is het dus de Orendijs op Snijs weer een nieuw Cambuur journaal. Want dan.